het ergert mij enorm als ik jonge vrouwen of alle vrouwen, mannen, mensen, maakt niet uit welke gender ze hebben, zo hoor zeggen dat die strijd niet meer moet gestreden worden, dat we er zijn. Veel vrouwen die zelfs vandaag zeggen, ja, ik ben nu geen feminist. Ja, ja, dat vind ik heel moeilijk. Ja, dat vind ik heel moeilijk, omdat het woord feminisme is natuurlijk, of feminist, is een beetje vergiftigd. Ik vind dat zelf niet, maar veel mensen vinden dat, die associëren dat met agressiviteit. Maar voor mij, au fond, is het natuurlijk gewoon gelijke rechten hebben. We willen niet gelijk zijn aan jullie. We willen gelijke rechten hebben. En uiteraard, ik heb niet het gevoel dat ik ongelijke rechten heb tegenover jou bijvoorbeeld of tegen andere mannen. Maar we moeten het wel leren opentrekken. Wow, dat waait hier ongelooflijk. Spannend, hè? Ja. Dus de storms are coming. Ja, ik ben daar wel heel gevoelig aan. Maar elke plek op de wereld, elk continent, elk land, elke cultuur, elke godsdienst heeft zijn eigen geschiedenis en zijn eigen evolutie. En je voelt aan alles wat er gebeurt vandaag ook, dat we heel erg moeten opletten en heel erg moeten rekening houden met elkaar. En daarom denk ik dat die strijd nooit gestreden zal zijn.